De wet? Maar, oh, ik kom trouwens voor die spreker. Doe ik hem rood, geel, zwart, wit. Kids, jullie zijn er al! Wat zijn jullie weer snel! Ja, ik heb een vogelhuisje gemaakt. Hoe vind je hem? Supermooi, toch? Ik weet alleen nog niet in welke kleur. Maar daar komen jullie niet voor. Jullie komen weer natuurlijk voor de vraag van deze week. Nou, let op, daar komt-ie. Hou je vast. Hallo, kustmarijntje. Ik ben Amanda en ik heb een vraag voor jou. Zijn zebra's wit met zwarte strepen of zwart met witte strepen? Ik ben benieuwd naar het antwoord. Doei! Zijn zebra's wit met zwart of zwart met witte strepen? Dat is een hele goede vraag. Gaan jullie mee? Gaan we het uitzoeken. Kom. Zwart of witte strepen? Zwart, witte strepen. Zwart, witte strepen. Nee! Wil je dat nooit meer doen? Ik sta hier te tellen, ja? Oké, nog een keer. Zebra. Hey. Zwart en witte. Wat sta jij te doen hier? Hallo, dag mevrouw, ik ben Kas de Reentje. Hi, hallo. Ik ben Janne. Ja, ik ben even de strepen aan het tellen, want ik wil weten of zebra's nou wit met zwarte strepen of zwart met witte strepen zijn. Dus ik ben even aan het... Maar dan kun je beter naar echte zebra's gaan kijken, toch? Jullie hebben echte zebra's hier? Ja, tuurlijk. Enige echte? Ja. Oké, en jij hebt verstand van zebra's? Ja, een beetje. Kun jij mij dingen vertellen over zebra's? Voor deze ene keer dan. Ah, mooi. Mag ik meegeven? Ja, kom, we gaan wel liggen. Kom op. Zit je? Ja, hij kan. Rijden. Woehoe. Zie je op de achtergrond twee prachtige zebra's. Wat zijn er mooie dieren, hè? Ja. Maar... wat ik me afvraag, is een zebra nou familie van het paard of van de ezel? Ja, eigenlijk een beetje allebei, hè? Het is verwant aan elkaar. Ja. Een paard is verwant aan een ezel en ook een zebra is ook weer verwant aan een paard. Ja, en combineer dat, geeft een paar strepen en heb je een zebra. Ja, plus minus. Ja. Maar zebra's, waar leven zebra's? Die leven ook op de savanne, toch? Ja, op de savanne. Verschillende plekken in Afrika, eigenlijk. Okay. Meestal zo net onder de Sahara nog. Ja. En je hebt weer verschillende soorten zebra's, die er ook allemaal anders uitzien. Ja. Ja. En die komen ook weer op verschillende plekken in Afrika voor. Oh. Dus dit is de Grevy zebra. De wat? De Grevy. Okay. Grevy zebra. En die komt een beetje in het noordelijke gedeelte van Afrika voor. Okay. Dus zeg maar rond Kenia, Tanzania, die landen. Oké. Okay. Mooi zijn ze, hè? Prachtig. Wow. Hier, kijk, hier staan er twee. Oh ja, daar. En helemaal daar, je moet een beetje spotten, maar zo in de verte zie je er ook nog een paar staan. Oh ja, helemaal daar. Zie je? Oké, rij daar maar naartoe, Pascal. Rijden. Wow. Mooi, dat zijn dus twee vrouwtjes daar. Ja, dat zijn twee mensen. Okay. Twee vrouwtjes. Ja. Mooie strepen hebben ze ook, hè? Prachtige strepen. Maar, ik kom trouwens voor die strepen, want dat is de vraag. Is een zebra zwart? Witte strepen of wit met zwarte strepen? Nou. Wat denk je zelf, als je er nou heel goed naar kijkt? Wat denk je dan dat ze zijn? Zwart met wit, denk ik. Waarom? Waarom denk je zwart met wit? Omdat zwart nou een beetje... Maar ze hebben wel een witte buik. Dus zou het wit met zwart... Help! Moeilijke vraag, help, hoor. Die help gewoon met de vraag. Dat is wel een hele goede vraag. Ja. Maar het eerste wat je zei is eigenlijk wel goed. We noemen een zebra zwart met witte strepen. Oké. En dat is eigenlijk omdat de huid van een zebra, die onder zijn haren zit, helemaal zwart is. Oh. Kijk, ik kan het je laten zien. Ik heb een stukje bij me van een zebrahuid. Kijk, dan kun je ook een beetje overheen aaien. Oh, dit is eigenlijk van een zebra. En dit zijn al zijn haren. En je ziet dat die haren eigenlijk zowel zwart zijn... Als wit. Zwart. Ik vind het toch aardig. Het is een beetje bruinig. Bruinachtig, ja. Maar dat is meestal van een wat jongere zebra dan geweest. Ja. Nou, zwart en witte haren, maar als je hier nou met je vinger een beetje doorheen gaat aaien... Ja. En je kijkt naar de huid die onder die haren zit, dan zie je dat de huid die eronder zit helemaal zwart is. Hé, ja, dat klopt! Dus als je een zebra kaal zou scheren, doen we natuurlijk niet, maar stel dat, dan zou je een helemaal zwart dier overhouden. Oké.
Dus daarom zeggen we dat een zebra eigenlijk zwart is en witte strepen heeft. Dat is het antwoord. Nou, ik hoop dat dit het antwoord is op je vraag. Ja. Ze zijn dus wit met zwart. Ze zijn zwart met witte strepen. Perfect. Precies. Hey, vond je dit nou een leuke video? Doe een blauw duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren op het Julianentorenkanaal. En druk op het belletje, dan mis je nooit meer een video. Daar staan nog meer zebra's. Daar, nog veel meer. Pascal, gas. Op naar die andere zebra's. Kom, gas. Ja, aandrukken. Gas, komt-ie, voor de ramen. Komt-ie, op naar de andere zebra's.